Bouke van der Pol komt al van oude jaren 70 in India. Eerst als toerist, later die hij antropologisch onderzoek bij een van de leegste kastes in Zuid-India. We reizen hier Myanmar naar het dorp dat hij 30 jaar verleden onderzoek dien heeft en sjoggen de snelle verorings in deze opkomende economie. Fine, how are you? Still starting working again? Really? I see. Dit is een kennis van me. Ja, dat wist niet dat hij hier was. Hè? Ja, ze willen dat we aan boord gaan, maar... Still good now? Hij was niet helemaal lekker. Ik was van de week bij me op bezoek in buiten Fort Cochin. Hij was net wat geestelijk, hij was bij een psychiater geweest en zei kopzorgen, jeeldzorgen. En hij hier een hele tijd net werken. En hij is een aanhanger van de Pentecostal, hè, van de Pinkstergemeente. Dus een slagje religieuzer nog dan de Anglicaanse christenen. Maar hij is nou gelukkig weer aan het werk en hij weet ik zelfs wel van, dan is het beter als ik aan het werk ben, weet je wel. Dus ik ben bij hem thuis best op uitnodiging. Hij kon het lezen en schrijven, net, maar wel een enorme, als je een haan krijgt van hem. Nou, dat is een patiënt, hè. Er zijn verschillende visjes, maar je hebt je christelijke, je hebt je Pentecostal visjes, je hebt je moslimvisjes, je hebt je hindoe visjes. Dus het is al hier een beetje de verzuiling die hier in de visserij te zien is. En de moslims zijn hoofdzakelijk die de verhandeling van de vis in de handen hebben. Dus ja, je zegt echt al die religies die hebben echt hun eigen bootjes, hun eigen netten. Ja, er zijn een legere kasten. Ja, die hebben de meesten die hier visjes binnen. Het verschil met toen voor het eerst hier in de trein zie je. Dat was een stoomlocomotief en dat ging 20 km per uur. Vaak heel lang stilstaan, want dan was er maar één enkel spoor en dan moest een orenkant komen. Ja, dat waren weer dagen onderwijs van Bombay naar Madras bijvoorbeeld. Dat was een dag, een hele lange trip. Dus dat is wel verloren. Wat natuurlijk heel erg verloren is dat er nou rijkdom is. Hè. Maar dan hebben we het nog net over de onderkant van de maatschappij. Hè? Want die mensen in de bloot er nog altijd zwier voor. Want die visser die we juist er zongen hadden, die Augustine, hij liet me briefjes zien, letter, wat er vist had de hele morgen. Maar 4 mensen, 270 roepies. Er moest nog 20 commissie, ja, nog hield er 250 uur, maar 4 mensen. Elke euro. De hele maand. Ja, dus dat is ik India. Ik veel meer thuis. Overigens, ik is er net zo vaak heen en zo lang. Dat is het, ik veel meer thuis. Maar ik in Nederland, in Friesland net zo goed, ja. Dus het is net zo dat ik een vluchteling, ik veel meer net een vluchteling. Nee, beslist net. Maar ik mag je graag weten, de meesten weer vrolijk. Het is een prachtig land. En dat boeit me. En hele volle dingen te zien. Ik heb dus een paar keer West al in India, eind jaren 70. En toen voel ik nog maar één ding, antropologie. Hè. Dat is prachtig, die studie, die weer echt geënt voor mij. Hè. Als onderdeel daarvan moest dat zijn Wurgen hier geloof ik, moest onderzoek doen
ergens buiten nu, het antropologisch onderzoek. En het mooiste is natuurlijk, nou het is haast een verplichting, dat is tussen de meeste wenners bij wie het onderzoek die is. Bij wie het onderzoek die is. Dus dat heb ik niet in. Dwarp Tjerwatoer, daar heb ik bij Kasteloze Groep net hier, 8 mannen, heb ik daar wennen. En elke keer als ik in de buurt ben, ging ik er altijd weer heen. Het is echt familie worden. Vriend, familie. Dus, en daar gaan we nou ook weer heen. Morning. With his youngest son, hè? I see. Dus we gaan even naar binnen. Zeker nodig. Zeker nodig, mama, Zeker, zeker. Wat een klein handje. 1, 2, 3. Oro, rando, moene, nale. Prachtig. So, we'll take a walk inside. Ja? So, we gaan nou de kolonie even in, of tenminste het gebied waar zij wennen. 50, 60 years. En hoe oud is hij? Aha. Ragwan. Dit is mijn huisbaas West. Elke maand betaalde ik een bedrag voor de kamerhuur. Dit wie mijn kamertje hier op het hoekje. En dit wie mijn huisbaas en mijn steun en toeverlaat. En good morning. Morning, morning. Nice to see you. This is your grandchild? Yes. Sanjit. ചെറിയ ഡോഗ് എന്താക്കുന്ന ഡോഗ് ഡോഗീസ് Sanjit. Separate. Nou, we willen uitnodigen. Maar ik wil je maar even één ding nog snel laten. Want morgen dan moest ik me wasken. En dan wordt er de well hier, hè? Just see the well. Dan zal ik je een verhaaltje vertellen. Deze well, hier. Even zien, hè? Want hij is nou ingebouwd. Where is the well? Inside? Outside. Oh. Oh, hier. Ja, sure. Prachtig. Dit is dat ik morgens dus wassen moest. Of hoe het daar bezwit weer. En dan gewoon water uit de put hellen. En dan zou we de holle wist wel. Die is een grote, nou ja, die zit hier ergens wel. Maar, nou komt het. Ik wie een keer in het begin en de eerste weken, 2 weken, voel me een stukje zeep. Dat voel in de waterput. Potverdorie, mijn laatste stukje Nederlandse zeep wist wel. Dan moest ik aan het ruwe Malayalam zeep. Maar goed, dat wie net oors, ik wie hem kwijt. En jongens, komt Devaki bij me. Ze nou, via haar man, wat is er wat? Nou, ze wat dan? Nou, wel. Want zij broeken dit om water uit te hellen, om te eten sieren, om te drinken, thee te maken. Maar ze kon het net meer broeken weekend lang, want die zeep wie erin vol. Ja, die shipper, dat is weer een ramp. Nou, ik stuurde net weer stil, maar juist hoe precair hun evenwicht is met de natuur. Hè? Nou, ik stuurde net weer stil. Ik dacht, hoor, mijn laatste stukje zeep kwijt. Dus nou, hij is het tapwater, hè? Het is Hindoe, 100% Hindoe. Ja, de kastelozen, de Pulia's, de Onarabaan, die jaren tot het systeem van de kastensysteem. En dan bent Hindoes uiteraard. Maar dan wel de leegste in de hiërarchie van de kasten. Just have a look at my room, Raghavan. Ja. Your bedroom? Ja. Olde? Ja. Ja. This is your old bedroom? Ja, die is mijn old bedroom, hè. Ja. De strenk is over hier, hè. Ja. Prachtig. Dit wie mijn kamer, een lietse bedje en dan een tafeltje met een typemachine. Geen computer. Geen mobiele telefoon.
Ik moest echt, als ik bellen moest, dan moest ik echt naar Cochin om mij internationaal met Nederland te kunnen bellen. Dat kon je net. Moest ik echt naar Cochin een dag, 2 dagen. Hotel, overnachten en daar kon ik dan bellen en dan weer om. Maar goed, voor de rest, ik hier alles. Maar geen fan ik, hè? Nou wel. Dus het weer dit soort nachten. Ja, als je naar vriend van tiert, dan went je lichaam aan deze temperatuur en vochtigheid. Hè? Dat is de clue. Maar ben je wel in zo'n west? Ja, ik ben wel in zo'n west. En dan ging ik vaak even, want hier droeg ik dan wat zij ik dragen, hè, die doties. En dan ging ik even met mijn eigen kleren aan, even naar een grotere stad in de buurt. Even, even wat een beetje metropoolgevoel hebben. Dat is natuurlijk wel een dorp en een Lietse gemeenschap. Maar ja, van tier tot tier ging ik even naar de grote stad. Even wat oors aan de halen. Dat wie ik maar hier gewoon nodig, hè. Ja, zeker. Nou is het al hier laat riet staan in deze huizen. Dus als het nou regent, en het kan hier heel zwier regenen, dan blijft het staan. En ze hier vroeger van leem en van palmbladen als dakbedekking. Dus dat weer heel wif en na de regen dan weer altijd sommigen instorten. Maar dit blijft staan natuurlijk. Hè. Dus maar wat stiepen van de oerhiet kunnen zij vaak... daar is ze weer. Hallo. Dit is mijn grote vriendin, hè. Elke keer dat ze me komt, dan komt ze even naar me toe. Ja, liet ze donder. Dat bent maar rukjes, nou. Ik werk altijd een reus voor ze, wist je wel. Ja. Nou, daar sta je dan. Als volwassene van 60 hier, maar een lied vromme zo nog halen. Het is een schatje. Dit is het nieuwe huis van Rajiv. Ze zijn nog bezig met verbouwen en in te richten en zo. Het is nog net klaar. En dit is zijn nieuwe auto, hè? En deze motor is also yours? Ja, natuurlijk. Doe niet zo raar. This is for my local use. Ja, dit is voor zijn plaatselijke bezoeken aan Disney en degene. En dit is zijn eigen auto, 10.000 kilometer op de meter. Nou, dit is echt uniek, want ik wist net wat ik zeer les toen ik me van het station helde. Toen zei ik van, nou, met even een driewieler rijden. Nee, zei hij, kom maar mij. Stoel zijn auto daar, wat is dit? Ja, beautiful car, hè. Maruti. Ja, prachtig. Maar dat is de vooruitgang dus. Poeh, nou, dat kind voor Cezar, dat is de vooruitgang, ja. En dit ik de vooruitgang. Ja, zo. Dus dat is heel mooi, dat, ja. Ja, wil అది ఇన్నల్తారు ఇన్నల్రా మంచిపోదారు Dit familiehuis dus, daar kwam ik vroeger volle, vooral om advies en zo. Want haar man, Krishna Master, dat was mijn informatiebron en adviseur. En ik had een geweldige steun aan hem. Dat was haar man, Krishna Master. Oeh. Zo. Ik ga hier rond die naar de positieverbetering van de kastelozen. Als gevolg van overheidsmaatregelen wonen zij ze op een hoger plan brengen. En onder andere met een reserveringspolitiek. En dat betekent dat bepaalde quota in de overheid bestemd binnen voor deze kasten. Ooit komen ze er nooit tussen, want de hogere kasten die bepalen wat op welke positie komt. Maar de overheid heeft dus interveneerd en zei van nee, zo'n volle percentage is bestemd voor deze groep. En op die wijze zijn zij er tussen gekomen en hebben ze volle baan bij de overheid. En ze worden ook wel eens gekskeren door de orenkasten, government Brahmins noemd, overheidsbrachtmanen. Zij zitten nou in een riante positie dat zij meestal wel ergens een baantje krijgen kunnen bij de overheid. Maar goed, die politiek die leidt wel onder vuur. Hè? Er zijn ook mensen die zeggen, nou is het wel genoeg. Nou ben ze wel op paar, nou ben ze wel op niveau met de orengroepen. Maar goed, die politiek bestaat nog altijd. de backside opening. De backside opening, hè? Ja. Dat is de traditionele opening. Het is dus een jonge kokosnoot, want er zit volle kokosmelk in, hè? Een beetje wetrachtig drankje, goed in de toast. Ja. Nou ja, dan drink je het zout, maar ik ben er net zo betoefd in, hè? Want het zit wel alle kanten del erin, hè? Heerlijk. Ja, heerlijk.
Er zit nog wel een liter in, hè? Traditionele welkom. Maar ja, je zit eronder hoor, daarna. Maar het is wel lekker. Eating is not good. Wat je me hier Jurgen, in het rijstveld, dat weer het traditionele beroep van de vrouwen, het binnenhellen van de riesoogst. En na die tijd, dat het nieuwe seizoen weer begon, dan moesten de mannen het ontginnen. Dat was maar zo'n hak, wist was, een 90 graden schep. Dus dit is van oudsher het traditionele beroep van de Puglia vrouwen. De Puglia's zijn van oudsher de slavenkasten. Dan hebben we het wel over 80, 100 jaar lang. Van de onafhankelijkheid en via de voor ik nog wel. En zij waren vroeger boeren aan de grote grondbezitters, want die in het land in bezit. En zij mochten dan aan een rand van de velden, zaten die huisjes daar op de achtergrond. En hier in de benemen, dan mochten ze wennen. Maar ze waren eigenlijk met handen en voeten boeren aan de grote grondbezitters. En ze waren niks slaven. En van oudsher, dit was hun werk op het land. Puglia's, betjut ik, zij die op het land werken. Dit is dus een uitstervend beroep nou, want minder en minder van de vrouwen doen dit. Dus ik ben echt een van de laatste Puglia vrouwen die het nog het ries snijden op deze wijze. Er wordt minder en minder hier verbouwd, omdat het te duur wordt is om te verbouwen. Het is misschien ook een kwestie van luxe dat ze het net meer hoeven te doen, want het is toch veldwerk, dat wordt toch wat als wat leger werk beschouwd. This is the second cultivation, second crop. The second crop, hè? Yeah. Yeah. And how many are there altogether? 3? Which one, sir? Around the whole year? Two crops? Ja, dus twice in a year. Dus twee keer, thrice. In some places, thrice. Dus 2 keer in het jaar kunnen ze rijst oogsten. En soms 3 keer in het jaar. Hè? En dat is typisch voor Kerala, want je is zo volle wetter en zo volle Rijn. Dus vandaar dat ze, prachtige mooie volle korrel. Ken je wel zien, hè? Dit binnen, je hebt het om, de rieskorrels. De positie van de kastelozen is enorm vooruitgegaan. Als je het vergelijkt met 30 jaar toen je weer, dan zijn ze er enorm vooruitgegaan. Dat is heel goed gegaan. Net alleen nog terug die reserveringspolitiek, hè, dat de baan bestemd binnen voor hun bij de overheid. Maar ik natuurlijk terug de algemene economische ontwikkeling in India. Nou, want het is maar China een van de snelst groeiende economieën in de wereld. Dus als je het in Bombay rijdt, dan druppelt het hier. Hè. Dus ze profiteren er ook van natuurlijk. Dus een auto hebben ze. Overal televisie, de huizen zijn groter worden, brommen staan er op de erven. Het is echt, en dat traditionele beroep op het land werken in een ries en matweaving, mattevlechterij, dat is echt beroepen die ze eigenlijk net met dwaanwollen. Dus wat dat betreft is er in 30 jaar verschrikkelijk volle verhoren. Had de meesten een overheidsbaan, hè, dan weet ze aan het eind van de maand hoeveel ze verdienen. En dan weten ze ik van, 2 baan, dat is genoeg. En dat is niet dat ze doen. 2 baan, hoog uitrijden. En de meesten die net wist binnen van een vast inkomen, elke man, die hebben meerdere banen. Want die hoop je op die manier dat er letter 1 van hun baan ergens een goede baan krijgt. Dus het is echt een manier van het richt hem op geboortebeperking. Misschien net bewust west, in die tijd, maar het resultaat is het wel eigenlijk. Door de stijging van de welvaart nemen ze minder bij hen. Ja, Muna House. Dit is die old family house, hè? Old family house and comes. Dit is het oude family house van de Rajiv's familie van oudsher. Your mothers or your fathers? My father's. Ja, je vaders familiehuis. Hier in Gebroek komt in het huis van de Menting wonen. Het is hier op een vrouw ingesteld, hè, matriarchaat. Dus zij wonen machinaal in het huis van de vrouw. Maar dit is hier Heights familiehuis. Oh, sure, er zit
Zij zit er al, een zuster van zijn heid, jongere zuster van zijn heid, die doet nog een matweaving. Dat is van ouds het beroep van de vrouwen uit de poelierkasten. Als er geen werk op het land weer, dan hier ze in de wintertijd, als het regntijd weer, wintertijd, dat wil zeggen moessomtijd, dan dienen ze matweaving, mattenweverij. En die verkochten ze man die de morgens op de merken hier aan de Haardstraat. Het is echt een klassiek beroep, deze mattenweverij. En het is om op te zitten, om op te sliepen. Ik hier die matjes op een bedje waar ik in het huis van Ragavan. Ik zou iets om op te lezen. Het is Krishnan, K. Krishnan. En hij is altijd een activistisch persoon geweest, vroeger al, maar nu nog altijd. En hij is lid van de CPIM, de Communist Party of India, Marxist. En hij is nog de Communist Party of India, Marxist-Leninist. Maar hij is van de Marxist-party. En hij is altijd actief voor de mensen uit zijn eigen gemeenschap. En je bent een grote communist? Ja, zeker, zeker. Ja, Kerala en Bengalen, dat zijn de twee staten in India with the most communist, isn't it, Krishnan? Hè? Ja. Dus hij schudt al nee, maar dat betekent ja. Dus ja, je bent de meeste communisten. Ik ben hier ook wel vaak aan de regering geweest. Dus dat zorgt er ook wel wat voor dat het wat progressief is hier. Hè? Yes. Progressive state, isn't it? Comparing to the old times, we are very better. Yeah, there are some illiteracy. Literacy, in the sense Kerala, total it is 100% illiteracy. And here also, here you cannot see anyone without that is education. Everybody is now educated. Though in the olden times we could not get education because of our poverty. Because people were not having any amount, and that they are purely they are suffering from the poverty. So they could not send their children to the school. Now people are able to do it because they are now sound. People are sound now actually, financially sound, what I mean. Ja, dit is net het werk traditioneel van de poelia. Als we ook even op je schouder tik terug Rajiv, hè? Ieder het zijne. Het is een orenkasten. Oh ja? Ja. Maar dat vinden ze dan minder waardig? Nee, misschien denkt er van, ze denken dat er ik bij je hebt, maar dat wist ik wel. Maar nee, dat is net, want zij hebben hun eigen traditionele werk op land, dus... Wat het voor heel India geldt, dat ze er zelf vroeg gaan binnen de groep kastelozen. Want er zijn er 170 miljoen binnen in India. Die rekenen worden tot de kastelozen. Dus een enorm groot aantal. Hè. En je mag zeker zeggen dat in Bihar of in Andhra Pradesh of Orissa, daar hebben we het door hele horen verhalen. Ja. Daar zit het er net zo succesvol uit als hier. Dus je moet er wel even weten, weet je doorhalen over welke provincie. Want dit is wel een hele vooruitstrevende provincie, Kerala. Communistisch georiënteerd, net als Bengalen, Calcutta. Dus dat is wel een onderscheid tussen de een of de andere provincie in India. En ze kunnen hier 100% lezen en schreeuwen. En dat is ik net in alle andere provincies. Dus we zitten hier wel als een pilotproject. Dus ik kan voorstellen dat het hier echt als voorbeeld is. Zodat ze het graag in de andere delen van India ik gaan willen. Ik heb een prachtige tiert gewoon. Geweldige tiert. En hele volle leert vanuit de cultuur van binnenuit. Hè? Want begrafenissen, huwelijken, ruzies, ja, bij meesken. Nou, het zijn net engelen op aarde. Dus alles, dat maakt je mij, omdat ze ertussen wennen. Dus ja, ik heb dat van binnen en boeten heb ik het lang kennen leerd. Ja, dat zit. Ja, ik kan gewoon aan de andere kant.
In een rivier kun je dat er op traditionele manier baggerd wordt, zeg maar even zo zeggen. Want die jongens die doeken vanaf een pjel naar onderen, maar een amerke, daar halen ze het zoon van de boeien. En dat is duur zoon, want dat wordt gebruikt voor het metselen. Dat is echt nog van oudsher de manier om het zoon te broeken voor de metselarij. Ik wil een speciale kasten die dat van oudsher doet. Net als de Puglia, ik van oudsher de meesten wien die op het loon aan het werk wien. Zo wien zij, degene die het zoon uit de rivier dolven. Het kan best wezen dat over een periode daar een zandhopper leidt zelfs. Hè. Dus zocht het avontuur, maar hij zit ik voelen. Ja, boe. Brek me de weg net hier. Ja, ik denk echt een voelen, ja. Want er zijn zoveel dingen die nijwien en oorswien. En ik werd echt van een jongeling een man. Trots het reizen. Het is een enorme leerschool reizen. En dat het Kanter Visserik zei. Hij zei, de beste meesteres van het reizen is de ondervinding. Nou, ik zou het zelfs kreunhak kennen. Dat is ik zijn. De laatste 4 is hier hele volle verhoren. Op de achtergrond is de Dubai Port Trust te zien. Het nieuwe complex met de containerhaven en de containerkraan. En dat is 4 jaar in bezig mee begonnen en nu staat het er. Maar het weer daar helemaal niet. Het weer er alle jaren hetzelfde. Zo'n de laatste 400, 600 jaar. Dus de skyline is in 4 jaar verhoren. Maar het weer altijd hetzelfde, honderden jaren. En dit is nou verhoren. Op de voorgrond is dan wel hetzelfde uiteraard. Chinese visnetten. Dat is al eeuwen oud. Maar de achtergrond is het is de vooruitgang, de containerhaven. En ze staan er al jaren op tast werd, de containers in de vierten. De skippen lezen er voor de haven, voor de kraan. Binnen nieuwe kolonisten. Ja, dat zou ze kennen, ja. Alleen dat dit is een geerwerkingsverband. En in het Nederlands, ja, wie het geerwerking, maar de Raja. En nou maar de Indiase overheid. Ja, zo kun je het misschien wel zeggen, ja. Jammer? Ja, dat ging er van nou aan wie is het vreugdst. Ja, ik vind het jammer natuurlijk. Maar ja, ik kom in Bali hier net even in, dus ik kan makkelijk praten natuurlijk. Hè. Maar dus Walten van het hotel, die is er poer op zin, die vindt het net mooi natuurlijk. Maar zijn dochter die zei van de week, ja, hun man werkt natuurlijk, het is een karkadoors bedrijfje. Dus die gaat daar binnenkort ik heen. Dus ja, dat binnen meningen. De ouderen zouden zeggen van verschrikkelijk en de jongeren die zeggen van, hé, mooi, gaat vooruit.